We zijn nu 2 jaar verder. Ben je nu een betere danser geworden dan dat je daar was? Ik denk als ik... Ja, ik dans niet zoveel meer. Hè. Hoe komt het? Ik ben geopereerd in mijn onderrug, dubbele hernia, hebben ze weggehaald. Dus ik ben een tijdje moeten stoppen met dansen en nu geef ik heel veel dansles. Ja. Maar ik denk als ik opnieuw zou kunnen dansen, dat ik een betere danser zou zijn. Maar je zegt, moest ik opnieuw kunnen dansen? Dus is het voor jou als danser echt afgelopen? Ja, ongeveer. Is dat echt? Ja. Dat moet toch pijnlijk zijn dan? Want... Ja, dat is niet makkelijk. Nee. En hoe lang is dat geleden dat die conclusie gekomen is? September, een jaar geleden. Ja, niet volledig, maar ze hadden mij toen gezegd van kijk, het moet geopereerd worden. Ja. En daarna kun je kiezen. Je kunt opnieuw terug gaan dansen of niet. Ja. En dan gaat je wikken en wegen. En als de dokter... Maar wat zou er gebeuren, stel dat je nu wel terug opnieuw moest dansen, zou ik terug een dubbele hernia krijgen. En dan zou het niet genoeg zijn om de hernia's gewoon af te snijden, maar dan zouden ze mijn rug moeten vastzetten of een prothese moeten plaatsen, waardoor dat je niks meer kunt. Ja, en dan zou ik ook geen les meer kunnen geven of zo. Dus nu maak ik nog choreo's en nu ben ik nog een beetje bezig. Allee, beetje, vrij veel. Ja. Jammer genoeg, vrij veel. Allee, jammer genoeg, het is tof. Maar ik kan niet meer dansen.